Een kleine tip deze keer om in een handomdraai de sfeer van een foto te veranderen. En dat doen we met de aanpassingslaag volle kleur. Wat is een aanpassingslaag? Een aanpassingslaag is iets wat er eigenlijk bovenop ligt. Het is wel een soort van filter, maar het is non-destructief, omdat het als een nieuwe laag erop komt. En dat betekent dat je altijd nog een keer terug kunt. Waar vind je de aanpassingslagen? Die vind je hieronder bij dit zwart-witte bolletje. En als je daarop klikt dan krijg je verschillende opties. En je moet in dit geval de bovenste hebben, volle kleur. Je krijgt dan de kleurenkiezer en wat je in dit geval kunt kiezen is bijvoorbeeld een bruinachtige tint. En ik selecteer er gewoon even een en ik druk op OK. Wat er nu is gebeurd, ik heb deze bruinachtige tint geselecteerd en deze komt er eigenlijk als een soort nieuwe laag bovenop te liggen. Dat zie je ook onderaan in mijn lagenpaneel. En wat ik nu ga doen is de overvloeimodus van deze laag veranderen. En die ga ik veranderen van normaal naar zwak licht. En je ziet eigenlijk in één keer wat er gebeurt. De overvloeimodus zwak licht is een overvloeimodus in de categorie contrasten. En dat betekent eigenlijk dat bepaalde pixels donkerder of lichter gaan worden aan de hand van die bruine kleur. Want zet ik hem bijvoorbeeld uit, dan zie je dat ik gewoon weer de oude foto heb. En in een handomdraai heb ik hem dus gewoon een bepaalde bruinachtige tint gegeven. En je kunt dit nog veranderen door bij je aanpassingslaag dubbel te klikken op de kleur. Je krijgt dan opnieuw de kleurenkiezer. En als je nu een andere kleur gaat selecteren, bijvoorbeeld ik noem maar wat wit. Dan zie je dat dat meteen effect heeft achter op je foto. Hoe werkt dit filter eigenlijk in de modus zwak licht? Op de helft gebeurt er eigenlijk niks. En als je aan de linkerkant blijft, heb je daar een verloop van zwart tot wit. En als je daar op de helft blijft, dan heb je dus grijs, gebeurt er niks. Ga je lager zitten, dan wordt het allemaal wat donkerder. En ga je hoger zitten, dan wordt het wat lichter. En die kleurtint, die breng je er dus bij door meteen naar rechts te gaan. En als je dus kiest voor uh, ja, een kleur, zeg maar in het midden ongeveer, dat het boven en onder gelijk is. Dan zal de tint van de foto wel veranderen. Maar het contrast wordt niet anders. Ik ga je hem dan nog een klein beetje omlaag zetten. Dan wordt je contrast wel wat anders. En dit kun je dus op je dode gemak doen. Net zolang totdat je iets hebt gevonden wat jou wel bevalt. Nu heb ik gekozen voor een bruintint. Je kunt natuurlijk ook de foto koeler maken. Je kunt hier ook gewoon de kleurenbalk verplaatsen. Naar bijvoorbeeld een blauwtint. En dan bijvoorbeeld wat boven het midden gaan zitten. En zo kun je dus in een handomdraai. De feeling van je foto veranderen met het aanpassingsfilter volle kleur op de modus zwak licht. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer en doei doei!